belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Nederlandse staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen, wil met Curaçao in gesprek over de terugbetaling van de coronaleningen. De eerste terugbetaling staat in oktober volgend jaar gepland. En volgens Van Huffelen is het goed als er wordt gekeken of het daadwerkelijk goed is voor Curaçao en ook de andere landen in het Koninkrijk in het Caribisch gebied om nu al terug te betalen. Ze staat open voor alle gesprekken, zo zegt Van Huffelen. Ze zei dit na een vergadering van de Rijksministerraad. Daarin werd gekeken of Sint Maarten opnieuw liquiditeitssteun moest krijgen. Die heeft het gekregen. Aruba en Curaçao hebben voor de rest van het jaar geen liquiditeitssteun gevraagd. De 6 vakbonden, samen verenigd in een blok tegen de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren, hebben een voorstel ingediend aan minister Kit Martina van Bestuur, Planning en Dienstverlening. De vakbonden willen dat de overheid niet doorgaat met de korting en hebben een voorstel ingediend hoe het probleem opgelost kan worden zonder dat de ambtenaren gekort worden. Het interparlementair koninkrijksoverleg IPCO tussen de delegaties van de parlementen van Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten is vandaag in Den Haag afgerond. De leden hebben een afsprakenlijst ondertekend. Opvallend is dat het Nederlands als voertaal opnieuw bevestigd is. De afgelopen dagen was er commotie ontstaan toen staatslid Reynolds Kalmes van Trabaupa Curaçao aangaf dat hij een tolk wilde om zijn toespraak in het Papiaments te kunnen houden. Nu staat er in de afsprakenlijst dat de deelnemers aan het overleg, als zij in een andere taal willen spreken, zelf moeten zorgen voor een tolk. In totaal vonden er gisteren 2 schietpartijen met dodelijke afloop plaats op Curaçao. In de Access Journaal van gisteren hadden we al aandacht voor een zaak in Cerro Fortuna. Daar werd een man 's ochtends vroeg in een tuin gevonden met verschillende schotwonden in zijn buik. Later op de dag werd in de Pompana-straat in Marie Pompoen een man doodgeschoten. Wat daar precies gebeurd is volgens de politie nog niet bekend. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come abo. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper heeft gisteren excuses aangeboden aan de bevolking van Curaçao. Onlangs is een nieuwe bewegwijzering aangebracht aan de rotondes van Janwee en Plaza Hariri. Maar de bevolking is niet geïnformeerd over de gevolgen hiervan en dat heeft tot commotie geleid. Cooper betreurt dat. Minister Van Heydoorn van Onderwijs, Cultuur, Sport en Wetenschap heeft gisteren laten weten dat er 3 opties zijn voor de bouw van een nieuw nationaal theater. Dat zou kunnen op het terrein van Centro Pro Arte, waar het vorige nationale theater stond. Ook een mogelijkheid is het postkantoor in Punda of de locatie van Fundación Cas Popular, eveneens in Punda. De minister zegt dat binnenkort duidelijkheid komt over de nieuwe plek van het nationale theater. De Curaçao Pride 2022 is gisteren officieel geopend. Dat gebeurde op het Wilhelminaplein met meerdere speeches. Daarvoor vond er een walk plaats van Rifford Village naar het Wilhelminaplein, waar veel mensen aan deelnamen. Zoals gebruikelijk was het ook weer een kleurrijke bijeenkomst. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.